Welkom bij Thuis met Daalder. We hebben natuurlijk net als eigenlijk altijd super mooi menu gemaakt. En nu voor Valentijns editie. We beginnen hier met het vegetarische voorgerecht. We hebben een voorgerecht gemaakt op basis van verschillende texturen van tomaat. Een crème van burrata. En wat jalapeno pepers. Hoe leveren we het aan? We hebben twee spuitzakjes. We hebben, de groene is de jalapeno peper. En de witte is de crème van burrata. Dan hebben we wat gedroogde mais. Dan hebben we een kleine bakje, daar zit wat gedroogde tomaat in. Het lijkt een beetje, ja, het is gevriesdroogde tomaat, dus het is diep rood. Het vocht is eruit, dus een hele intense smaak. We hebben een klein bakje, daar hebben we een olie van verschillende kruiden. We hebben tomatenwater, dus het is echt de kleur van water. Dat hebben we licht gechilleerd, dus dat gaat straks mooi over de tomaatjes heen. We hebben wat verse kruiden en wat kiemen gemengd. We hebben de marinade voor de verse tomaat. We hebben wat uitjes gemarineerd met sumac. We hebben een tartaar gemaakt van gedroogde tomaat. We hebben wat vers gesneden deterino tomaat. En krokantjes van tomaat. Nou ja, eigenlijk hoe beginnen we? We hebben een bekken met een lepel. Daar doen we de verse tomaat in. En de tomaten tartaar. En de marinade. Net als bij het normale, net als bij de normale zeebaars, zetten we een wekker op 3 minuten. Meng het in één keer even goed door. En laat het 3 minuutjes zo staan. De smaak trekt super mooi erin. Nou, dat is eigenlijk wat we natuurlijk willen. In de tussentijd kunnen we de dekseltjes van alle bakjes afhalen. Dus wat ik net had uitgelegd, tomatenwater. Dus wat doen we? We doen tomaten doen we eigenlijk in een hele snelle blender. Daarna leggen we op een zeef. Maar in die zeef doen we een hele fijne doek, zeg maar. Waardoor alle stukjes daar in die doek blijven zitten en er echt puur alleen water uitkomt. Alle afsnijsels daarvan, die leggen we in een vriesdroger. En die drogen we en daar maken we uiteindelijk pulver van. Dus we hebben daar nul afval. De dekseltjes heb ik eraf gehaald. Het is tijd van de spuitzakjes, haal ik het puntje van het spuitzakje af. Van de burrata mag je iets groter dan van de jalapeno. Gooi de puntjes weg, hè, want anders zit die straks in je eten en dat is echt niet lekker. Zo. Nou, nu is het nog even 1 minuutje wachten en dan kunnen we beginnen. Zo, nou zijn we bij de laatste 10 seconden aangekomen. Ik wil altijd even proeven. Nou, dat is een mooie smaak. Zo doen we. Centreren de tomaat mooi in het midden van het bord. Het vocht wat over is, meng ik eigenlijk met de olie. En dat doe ik om de massa heen. En omdat je het vocht van de tomaat hebt wat mengt met die olie, krijg je hele mooie, dat ziet er heel mooi uit op bord. Dan hebben we de burrata crème. Die wil ik eigenlijk in het midden spuiten, in het midden van je tomaat. Spuit die hele zak leeg. Dat is echt per persoon gemaakt.
Dan hebben we die jalapeno peper. Die kan er mooi omheen. Zo. Daarop kan de kikos, dus de gedroogde mais. Dan de sumac uitjes. Die doen we stukje voor stukje in de jalapeno crème leggen. Zo. Dan kan die kiempjes kunnen aan de buitenkant mooi eromheen. Dan hebben we de tomatenwater. Even een beetje losmaken. Anders is het een bonk. Kan precies in het midden. Gevriesdroogde tomaten erop. En als laatst de krokantjes van tomaat. Breek ze er mooi op. We hebben een super mooi vegetarisch gerechtje gemaakt. Ik zou zeggen, ik mis de zeebaars niet in dit gerecht. En dat is voor mij eigenlijk altijd de kracht van vegetarisch koken. Eet smakelijk.